Nou, helemaal blij. Hij ligt in de auto. Goedemorgen, het is woensdag en het is vandaag stralende koude dag. Dat is echt de beste bewoording. Sarah net naar school gebracht en ik ga gewoon even weer beginnen met het rommelen in huis. Dan haal ik na school haal ik Sarah en Mila op. Dan spelen ze eerst even hier. Dan haalt Georgia de kinderen op en dan spelen ze daar. Dan ga ik nog even naar de bouwmarkt, want ik moet nog een plaat ophalen en zo heb ik gewoon heel veel van dat soort dingetjes. Ik ga niet het huishouden weer filmen, want om dat nou elke dag te doen, dat wordt denk ik ook weer zo saai. Dus, maar ik ga wel even mijn hakken... Nee, dat is een verkeerde zin. Ik ga er even flink tegenaan. En dan hoop ik gewoon dadelijk heel veel gedaan te hebben. Onderweg naar school. Het is niet zo lekker als het vanochtend was. Het is kouder. Het lijkt het wel echt heel raar. En ik irriteer me echt maatelijk door mijn haar. Het lijkt heel vet, maar het voelt helemaal niet vet. Het zit gewoon niet. Ik weet niet wat het is. Maar goed, ik hoop dat de kou zo nog even wegtrekt. En dat het gewoon echt een lekkere zonnige middag wordt. Daar heb ik even zin aan. Niet dat ik er heel veel aan heb vandaag, maar gewoon van een zonnetje gewoon vrolijker of zo. Dus het zonnetje doet wel zijn best. Maar goed. Ik zal even die meiden lekker laten eten en even laten spelen. En dan ga ik me weer nuttig maken. En dan ga ik de plaat ophalen. Daar was de ene natuurlijk van gevallen. Toen ging alles fout. En daarna ging de auto naar de garage toe om hem ophalen. Dus vandaag kan ik eindelijk mijn plaat ophalen. En ik ben echt zo blij. Dat is weer een stapje dichter bij het einde van de verbouwing. Yes. Die meiden zijn nu bij Mila aan het spelen. Dus mijn zonnebril, die zon is echt heel fel elke keer. Ik ga nu naar de gamma mijn plaat halen. Nou, helemaal blij. Hij ligt in de auto. Ik ben heel netjes nog geholpen om hem erin te leggen ook, want in je eentje is het toch wel lastig om aan twee kanten en dan zonder hem te beschadigen. Dus dat is altijd wel een hele fijne service, vind ik. Dat gebeurt absoluut niet overal. Nu voorzichtig naar huis rijden en dan heb ik eindelijk mijn balken. En ik wil zo graag dat die kamer af is. Maar nog even geduld. Kinderen zijn soms zo leuk. Sarah was vergeten de siroop goed dicht te doen. En nu zit deze hele bak vol siroop. Net na het eten, super lang even met Sarah gedoucht. Dat is een rare zin, super lang en even. Super lang met Sarah gedoucht. Ze heeft mijn haar gewassen. Echt grappig, mijn mascara zat overal, want ik had mijn make-up er niet afgehaald. En het is zo grappig. Het heeft wel wat geprikt in mijn ogen, zeg maar. Want er is wel een en ander shampoo en zo door mijn ogen gegaan. Maar goed. Ik heb wel in ieder geval nu mijn haar alvast gewassen. En dat vind ik ook wel fijn voor morgenochtend. Hoef ik het dan niet te doen. En normaal was ik het eigenlijk nooit 's avonds. Maar nu ook zoiets van, joh, gaan lekker na het eten even lekker lopen. Die douche daar gezellig. En ja, dat was wel even heel fijn. Alleen ik ben nu zo loom als wat. Dus echt, moet even zeg maar weer wakkerder worden of zo. Nou, niet eens wakkerder. Ik heb gewoon even gewoon geen zin om iets te doen. Hi, zit je zo aandacht te vragen? Kusje. Ja, hi. Koepies. Hi, lieve poes. Zeg maar hallo allemaal. Met mij gaat het weer beter. Nee? Mau? Nee, alleen mijn koepies. Ik ben een knuffel komt, hè? Ik ben me toch een partij in slaap gevallen, niet normaal. Maar ja, die zat me nodig hebben gehad. Ik ga snel een beker voor Sarah maken en dan lekker mijn bedje in.
Dus ik wil je vast bedanken voor het kijken. Vergeet natuurlijk niet een duimpje achter te laten. En dan zie ik je morgen gezellig weer. Doei doei!